Binnenkort op 6 juni, dan zijn de Europese verkiezingen. En dat is natuurlijk een belangrijk moment, want dan moeten we weer stemmen voor het Europees Parlement. En dat doen we hier op Aruba, dat doen we ook in de rest van het Koninkrijk. En waar we het vanavond over gehad hebben, samen met de universiteit en andere mensen die hier aanwezig waren, over wat is nou eigenlijk het belang van Europa voor Aruba. Bijvoorbeeld op het gebied van onderwijs, op het gebied van klimaat, op het gebied van de rechtsstaat. Allerlei thema's hebben we vanavond besproken. En ook veel belangstelling van de mensen die aanwezig waren voor wat soort vragen die u had verwacht of over de rol van de Europese Unie en met Aruba en ook met de band tussen de Koninkrijk der Nederlanden. Ja, nou, er waren heel veel mensen vanavond, wat ik heel fijn vond. Want ja, het is zondagavond, maar het is fijn dat veel mensen zijn gekomen. En we hebben het inderdaad over heel veel thema's gehad. Dus we hebben het inderdaad gehad over onderwijs, over klimaat en klimaatverandering, over energie, over defensie, over migratie. Ook over de samenwerking hier in het Caribisch gebied tussen de verschillende eilanden en landen. Dus het was een heel breed aantal thema's die vooral gaan over nou ja, dat Europa zo ontzettend belangrijk is, hoewel het ook wel ver weg lijkt, maar toch heel erg ook bepaalt voor Aruba hoe het gaat met economische ontwikkeling, over hoe het gaat met de samenwerking in het Koninkrijk. En dat het dus ook heel fijn en goed is om na te denken over op welke partij of welke persoon ga ik stemmen op 6 juni. En hier op de eilanden vindt zichzelf niet zoveel Europees. Hoe kunnen we dit verandering maken in dit soort beeld die mensen hebben hier van de eilanden? Nou ja, ik kan me heel goed voorstellen dat Europa een beetje ver weg voelt. Maar tegelijkertijd, voor het Koninkrijk is Europa wel een belangrijke speler. Bepaalt heel veel over onze democratie, over hoe de problemen van het klimaat worden aangepakt, onze economie, over inderdaad veiligheid en defensie, over het aanpakken van criminaliteit. En het is dus ook wel belangrijk, en dat is een van de redenen waarom ik het fijn vond om het daar vanavond over te hebben, is over wat het eigenlijk betekent, Europa. Dat het veel dichterbij is dan je vaak denkt. En dat is niet alleen hier een onderwerp hoor, dat speelt ook in Europees Nederland. Dat mensen soms denken dat Europa ver weg is, maar eigenlijk is Europa heel dichtbij.